Wieke 2 van uw roadtrip toch het eigen prachtige Friesland. En ik kom uit onder de reek van Haas in Wienaam. Dit is Simmer in Friesland. Wat ben we mooi voor het net. Het is heerlijk waar hier om deze week te beginnen in Wienaam. En dat heerlijke waar is natuurlijk prachtig voor de band die het graag een doek nemen hier in het wetter. Daar zit Johanne dadelijks. En ik zit binnen in het Oud Café. Nou, dit was het oude café van vroeger. Het was net zo groot. Echt een dwarpskroeg. Ja, het dwarpskroegje. Dit is van begin 1800 dit gedeelte. En dan moest je rekenen 1200 je feest hier had je geweest. Dat dadelijks, maar eerst praat Geertje me bij over wat voor dwarp Geertje Wienaam nou krijg is. Ja, nou Wienaam is wel een heel bijzonder dorp. Het is net heel groot, het heeft 480 inwoners. En het is wel heel compact. En de mensen het is wel al jaar mooi Noord, zeg maar. Maar dat zei ze in elk dorp, werd ik ook nota geweest ben. Ja, dat is zo. Nou, je kunt het zien aan alle projecten die we hier hebben. Vanmiddag de nieuwe kuier is ierpenen, de Hichtepuntenkuier. Dat is een kuier dwars door het dorp. Oh, wat leuk. Dat is ik machinaal, binnen de schouders eronder zetten. En voor de rest, als voorbeeld kan ik nog nemen dat als je wat nodig hebt en die zet even een berichtje op de Wienamer app. Nou, van de weekend heen wordt 2 minuten later en het weer regelen. Dus dat weer wel heel bijzonder. Dus mensen denken echt om elkaar. Ja. Ik vreeg me dan af van het luidt onder de reek van Haas. Heb daar ik last van? Dat je net genoeg schoen worden misschien? Nou, we hebben er net last van. Maar het is wel zo, Haas en Mullen, dat luidt vlak bij elkaar. Die naam luidt correct iets verder voort. Dus als wij iets willen, dan laten wij ons wel jaren bij de gemeente. Maar aan de andere kant moet ik zeggen, de gemeente doet nou ik wel haar best om hier te komen. Je ziet er prachtig uit. Dat heeft een reden, denk ik. Nou, dat heeft zeker een reden, maar daar hebben we het nou nog net hoor. En we gaan straks nog een heel mooi oud plakje en dan vertel ik daarover. Oké. Doen we dat dadelijks, dan is het eerst tijd voor Johanna om mooi de band hier in Wienaam het wetter in te doeken. We springen er heel vaak in en soms geef ik wel mijn modder in. Ja, je kan er gewoon zo vaak in plonsen als je wilt. Gewoon lekker het water in en gewoon allemaal lol uithalen. Het is altijd warmer dan de zee. En dus heb je zout water, kwallen, krabben. Kijk, als we naar het strand gaan of zo, dan is het altijd super de puper druk. En hier kan je gewoon lekker je eigen gangetje gaan en maakt het niet uit echt wat je doet. Het enige wat ik doe is gewoon heel vaak erin springen en gewoon zwemmen. Zo heet mogelijk bommetje maken. Ja, dat is eigenlijk een beetje ons plekje. Niemand komt er echt heel vaak. Het is eigenlijk gewoon soms koud, soms vies of soms heel warm. Maar het is eigenlijk wel gewoon leuk om hier te zwemmen. En dan loop je soms ook gewoon mensen te wandelen en die vragen dan zo van, is het water lekker? En dan is het natuurlijk gewoon superleuk. Ik heb zo'n gevoel, Geertje, dat we een hechtepunt nadrukken op deze man die te moer. Ja, we gaan nu naar de Terpentour. Nou, de Terpentour is een periolien is die hier opzetten. Het is een ontwerp van Nienke Rikst-Joekema. En de Terpentour is ongeveer 3 meter hoog. En dat is lieke hoog als in het jaar 800, toen we in de Terpen ik 3 meter hoog. Dat is ook symbolisch, hè, dan die 3 meter. Ja, zeker. Oh, wauw. Ja, het uitzicht is geweldig.
Nou, achter u, daar is de dwarpsterp. En je voor die, nou, dat is juist de orenterpen, de oren 5 terpen. En de tweede terp, dat is de Tjitsma-terp. En daar is de gouden fibula van. Dus die tweede terp, daar is die van. Ja, dat is achter de boerderij, het bedrijf van de familie Bergmans. Daar is hij van. Is dat dan ik wat wie naam vooral van bekend is, van die fibula, die koningsspeld? Ja. Ja, dat is echt wel, als het zo is wie naam, dan is het de speld. Je eerbel door er wel wat om denken. Ja, nou ja, dat een beetje in de trant van. Hè? Ja. Een beetje de sfeer brengen van de fibula. Mooi. En wat zien we hier? Dat is een zwerfkei en die is toen de tunnel onder het Van Haringsmakanaal bij Haas uitgegroeven is. En Roelie Woudwijk, de kunstenares, en die heeft de terpenrelief daarop uitbeekt. En dan juist ik nog een kom erin, dat is de rie. En die zwarte omlining, dat is de terpenkuier. Nou, dan ben je weer compleet. Dan ben je weer bij het kuienpaard, zeg maar. Zo is dat. Ja, mooi. Dank u wel. Zal ik het café in? Ik kijk even naar de kroeg. Ja, het is geen kroeg meer, het is nou een wenhoes. En dan denk ik, hoe is dat om te wennen in een oud café? Ben je dan de pineut of vind je dat gewoon hartstikke leuk? Ah, goeie. Goedemorgen. Hoi. Nou, Hoi. Kom er maar in. Zo, dat doen we. Oké. Nou, dit wie het oude café van vroeger. Het wie net zo groot. Echt zo'n dwarpskroeg. Ja, het dwarpskroegje. Dit is van begin 1800, dit gedeelte. En dan moest je rekenen, 1200 je feest hier had je geweest. En, Hoe viel dat dan om hier te ja, wennen? ik vind het heeft wel karakter altijd. Dat vind ik wel mooi. Maar dat mag ik wel leuk vinden wat dat betreft. Ja. Ja, want het is al je wat ongelijk, hè? Het is een oud pand, wat ze schreven is als een hoepel. Het rentje is van 10 centimeter oud. Dan kist de keermachine, die staat in een hoek van 10 graden uit het leert. Ja. En, maar ja, zo ging dat vroeger, met gewoon met een strit en meibouwt. Het staat op het terp. Hè. Dan ben je 20 centimeter naar beneden gegaan. Je verderop je het 20 centimeter, zo je het helemaal door het pand heen. Oké. Dat is wat een 80 centimeter aan het eind van het pand beneden best. Dus je hebt iets kon je denken, ik heb misschien te volle hand, maar ik zit hem dus gewoon in het gebouw. Nou, er zijn wel dingen door gebeurd. Dat is ook raar, ja. Dat was ik al in het weten. Ja. Wat een mooie keuken, ik. Hey. Ja. Maar die ziet er net in, denk ik. Nee, die hebben we, toen wij kwamen, hebben we die erin zetten laten. En dat heb ik bouwen laten erin. Mooi Dat is skeld, wel mooi slagen. Ja. Ik maar op en af, stapjes, Ja, zodat dit is je inderdaad het voor u de terp. hichteverschil... Ja, de vleerden er weer in. Er liggen de krekkenblezen er al heel lang in met het in het zo. En wat misschien een licht detail is, dat is wel leuk, als de keukensjuf die is op de ouderwetse manier maken. Joh, dan daar zitten de dwarkers er altijd in aan, hier zitten ze erin. Oké. Vond ik wel mooi, alleen het is wel een huwelijk pro de technische probleem om een spul erin kwijt, maar dat is wel door. Nou, dit is de bovenzeel. Best zelden nog steeds is nog het oude toneel. Oh, wat leuk. Ik zie even op het Dus toneel het is hier. inderdaad op het toneel. We vroeger de toneeluitvoeringen, bruloften en dat soort dingen altijd winnen. En dit is de oude zeel. Je ziet de oude koepel zit er nog in. Ja. En, Wat nou ja, rond, hé. ja, en het is nu op het ogenblik een beetje mijn eigen bioscoop met alle aanverwante artikelen wat ik leuk vind. En dat is natuurlijk wel luxe, er staat hier niks in het paard, dat is wel lekker hier. Dus het had een heel liet een soort van functie. Ja. Ja. Het is natuurlijk wel een beetje een draaihakker, maar dan maken ze er wel een eigen draai. Ja. Maar inderdaad, klopt. Kan ik concluderen dat het noffelijk weien is in het café? Op deze manier wel, hij is een hele protte romper. Ik vind het wel heel lekker. Mooi. Ja, dat biedt wel een protte mogelijkheid. Fijn dat we even binnen mochten. Nou, bij deze. En geheel nuchter verliet ik dit oud café. Leuk Roentje Hansa. Dan verliet ik de Wienamer katten, zodat de inwoners hier wel neemt worden. En ze zelfs ik geen idee waarom. Morgen ben we er weer en dan vanuit Akrumnes. Dit wie Summer in Friesland. Wat ben we mooi voor het net.